Ja, mijn naam is Monique Strijbos en ik werk bij IKEA in Eindhoven op de afdeling logistiek. Een paar jaar geleden had ik gewoon geen goed gevoel bij de arbeidsvoorwaarden die we bij IKEA hebben. En ik ben niet iemand die achterover gaat zitten en iets iemand anders laat oplossen. Dus ik dacht, wat kan ik er zelf aan doen? Ik ben zo kaderlid geworden bij IKEA en uiteindelijk ook in de CAO-commissie terechtgekomen. Omdat IKEA een heel fijn bedrijf is om voor te werken, maar het is wel gewoon een bedrijf. Het is een commercieel bedrijf, het is een werkgever. En wil je als werknemer gewoon goede arbeidsvoorwaarden hebben, dan zou je daar zelf voor moeten inzetten. Dat gaat niet vanzelf. Dat komt niet vanuit IKEA, daar moet je zelf actie voor ondernemen. En ik vind dat gewoon heel erg belangrijk, ook uit een soort solidariteit naar iedereen toe. Het zit een beetje in me. Ik vind het belangrijk om daar mee bezig te zijn en daar een aandeel in te hebben. Ongeveer 6000 mensen in Nederland die werkzaam zijn bij IKEA in de winkels. Ja, ook daar probeert IKEA wel die uitstraling te hebben en ook in het dagelijkse gang van zaken daar rekening mee te houden. Dat blijkt uit een speciale pagina op onze intranet, maar ook uit een enquête die onlangs is gehouden bijvoorbeeld, waarin iedereen werd gevraagd hoe voel je je, vind je dat je geaccepteerd wordt, heb je daar problemen mee? Blijkt bijvoorbeeld dat laatst een collega heeft aangegeven dat die non-binair is en dat die daarom liever aangesproken wil worden met die en hen in plaats van met hij of zij. Het feit dat die daar heel erg open over kan zijn, geeft denk ik wel aan dat bij ons de cultuur zo is dat dat ook kan. Omdat dat een heel belangrijk onderwerp is binnen IKEA, ook omdat onze vakbondsbestuurster daar heel erg mee bezig is. En zij heeft dus gepeild bij ons toen van hoe staan wij erin als CAO-commissie en hoe denk je dat IKEA daarop zal reageren. En omdat wij dachten dat IKEA daar heel positief op zou reageren, hebben wij besloten vol in te zetten op dit onderwerp en te zorgen dat onze CAO inclusief is en aanspreekbaar is voor iedereen. We hebben vooral ingezet in eerste instantie op transitieverlof. En transitieverlof hebben we voor elkaar gekregen dat mensen in 10 jaar tijd 24 weken verlof kunnen opnemen als zij dat nodig vinden in de transitie en in de transitie zetten. Ik denk dat we dat heel goed voor elkaar hebben gekregen en ik ben ook heel blij dat IKEA daar gewoon open voor stond. Daarnaast hebben we ook ingezet op geboorteverlof, waarbij we vooral hebben gekeken naar wat is belangrijk voor het kind. Niet zozeer ben jij de biologische ouder, ja of nee, maar ga jij een belangrijke rol spelen in het leven van het kind en is het dus belangrijk dat jij een band creëert met dat kind in die eerste weken. En dat moet voor iedereen mogelijk zijn. Als je bijvoorbeeld 2 vaders en 2 moeders hebt, misschien heb je wel 4 moeders of 3 vaders, maar iedereen die gewoon een belangrijke rol speelt in de dagelijkse opvoeding van het kind, daarvoor moet het mogelijk zijn om een band te creëren met het kind en dus geboorteverlof te krijgen. Nee, eigenlijk niet, nu je het zegt. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we dat wel gaan doen. Om te kijken waar we nog in kunnen verbeteren en wat nog meer daarbij kan. Maar we zijn nog bezig met de inzetbrief. Dus daar kunnen we nog mee aan de slag. Het is heel erg belangrijk dat iedereen zich thuis voelt op het werk. Je bent zo vaak aanwezig op het werk. Dat maakt zo'n groot deel van je leven uit. En je moet gewoon jezelf kunnen zijn op het moment dat je op het werk bezig bent.